Een spectaculaire uitviering van het Russische Meerke. Met Olympische kunstrijders op een echt bevezen mar op het toneel. Van de middag wie de Ljouwert de première van Swan Lake on Ice. Ik heb het ballet gezien, dat vond ik al grandioos. Maar ik denk dat dit ook heel erg mooi is. Ja, en jij Leen, wat denk jij dat je te zien Dat krijgt? het leuk is. En dit is dan op reed, dus dat liep het, nou ja, dat liep het mij keustig. Juster is een ijsbaan van goed 250 centimeter deadline op het toneel. En dat wie een spannend verhaal op hemzelfs, want de leerlingen wie een lek. Anders dat ze natuurlijk steeds op en afbreken, ja, die zijn heel kwetsbaar. Dus er zaten wat gaatjes in, dus dat hebben ze moeten maken. Dus we zijn een uur later begonnen met het ijs erop leggen. Dus er kwamen iets van met 8 pallets met echt ijsblokjes, zakken met ijsblokjes. En die werden op de vloer verdeeld. Met 4 ton aan ijsblokjes en een soort meesken is ek dat verhaal toch nog goed aandoen. En kunnen de kunstrijders het ijs van de middag op tijd op om warm te rieden voor de vaststelling. De theaterbezoekers zullen het net heel warm hebben, want de ijsvlier had een constante temperatuur van -15. Ik ben bang dat het misschien wat koud is. Binnen. Even lekker ingepakt. Ja. Een vaste hond, dus Ja. ik kan het aanhouden. Dus Je bent net benauwd voor de kelt. nee. En voor bezoekers die het er net zo goed om tocht hebben, liggen tekkentjes kleer. De voorstelling wordt van de joen en morgen nog een keer opvierd en dan wordt de bevezen maar weer inpakt en verhuizen naar de volgende locatie.